Nee. Net van Jet. Nee. Nee, helemaal niet. Nee, geen idee. Is dat waar die vlaggen tegenwoordig van buiten hangen? Nee, dan weet ik het niet. Friesland of Ljouwert strippert naar de titel van Europese haardstad van 2018. Maar culturele evenementen wordt dan het historisch en cultureel erfgoed in het centje zetten. De provincie vindt het draagvlak onder mensen hiervoor van groot belang en had dit onderzocht. 9.000 mensen hebben de enquête gekregen, zo'n 150 hiervan hebben me invuld. Nou, net een heel soort. Als het betekent dat er als 600.000 Friesen binnen en er binnen zo'n 100 invult, dan is dat net een heel soort. Uit de enquête toch blijken dat fjouwer op het Siermeesken nog neer van de culturele haardstad jet had. Dat is natuurlijk geen goede zaak, want er wordt wel 1,2 miljoen per jaar voor uitlutsen om precies maar te promoten dat wij culturele haardstad worden. Ja, en dat is wel je gemeenschapsgeld. Een lietse meerderheid van de mensen die het ondervregen binnen, zucht het stripje naar de Europese culturele haardstad wel zitten. Ja, zeker, maar bij mij dan. Ja, hoe meer hoe leven, hoe beter. Waarom? Waarom? Nou, het is toch een mooie promotie. Dus het maakt nogal verschil als het vraagt is van wat vind je van de culturele haardstad en is hoe dat mooi wijs als Friesland het wordt. Nou, ik denk dat een heel soort mensen dan wel ja zitten. Maar ja, als je zegt van met 1,2 miljoen per jaar kost, ja, dan denk ik dat misschien toch nog soms wel een oren antwoord krijgt. En die vraag is net mijn om in de enquête, maar wij hebben hem voorsteld. En mag het ook wat geld kosten? Nou ja, ik denk dat dat al, ja, dat kost geld, maar dat levert ook op, denk ik. Ja, ik vind het wel hoor. Ik vind het dat er te veel bezuinigd wordt op kunst en cultuur. Dus ik ben daar voorstander van. Op 15 november komen provincie en de gemeente Ljouwert naar boeten met het bidboek.